Hallo allemaal en welkom terug op het kanaal De Moesketier. Het is januari, een nieuw jaar vol kansen voor een succesvolle moestuin. En veel mensen die denken nog dat het te vroeg is om iets te zaaien, maar niets is minder waar. Er zijn namelijk verschillende soorten groenten die je in januari al zou kunnen voorzaaien. Zo geef je je moestuin een vliegende start en kun je in de lente eerder genieten van verse oogst. In deze video deel ik een vijftal groenten die je nu kunt zaaien, inclusief handige tips. Dus laten we aan de slag gaan. Overigens, voordat we aan de slag gaan, is het natuurlijk wel belangrijk om te melden dat niet alles in januari al gezaaid kan worden. En dat je dus met bepaalde omgevingsfactoren rekening moet houden. Denk aan licht, warmte en natuurlijk ook vocht. Hierover ga ik, nadat ik de soorten heb besproken, ook nog wat extra tips geven, zodat je weet wat met jouw omstandigheden of met jouw mogelijkheden wel en niet zou kunnen in deze tijd van het jaar. De eerste groente is een echte klassieker, sla. Deze snel groeiende bladgroente is ideaal om binnen te zaaien in zaaibakjes of in kleine potjes. Zet ze op een lichte plek, zoals bijvoorbeeld een vensterbank, zodat ze niet gaan strekken, oftewel heel lang worden. Sla groeit goed in koele omstandigheden en kan over een paar weken al in de kas of bijvoorbeeld buiten worden uitgeplant onder een beschermende doek. Kies bijvoorbeeld pluksla, zoals ik hier heb mesclunsla of Wonder der vierjaargetijden voor een heerlijke oogst in no time. En een tip daarin is, zaai om de paar weken een paar plantjes, dus niet meteen in één keer 20, maar doe er dan bijvoorbeeld 6 of 5. En een 2 weken later of 3 weken later nog een keer 5 of 6. En dat zorgt ervoor dat je steeds weer nieuwe slaplantjes hebt gedurende het jaar. Daarbij is nog een andere tip om ze niet te diep te zaaien. Heel veel mensen die maken een centimeter diep gaatje en ze doen daar een paar zaadjes in. Dat is voor de sla niet nodig. Ze zijn erg dun en klein over het algemeen, de zaadjes. Dus hou het op een halve centimeter en doe er een heel klein beetje grond overheen. Je kunt ook een beetje zand gebruiken, waardoor het zaadje wat makkelijker naar boven kan, zodra dat die daar klaar voor is. Dan op nummer 2 de radijs. Radijs is een van de makkelijkste groenten om te zaaien. Je kunt zelfs al in januari daarmee beginnen. Ook deze kun je binnen op een zonnige plek in een potje zaaien of in een koude kas, zoals hier bijvoorbeeld. Ze kiemen snel en groeien ook razendsnel. En meestal binnen een 1 à 2 maanden kun je dan al wat radijsjes oogsten. Zaai ze niet te dicht op elkaar, want ze hebben wel natuurlijk ruimte nodig om een beetje groot te kunnen worden. Radijsjes zijn een perfecte toevoeging aan salades, maar zijn ook heerlijk als knapperige snack met een heel klein beetje zout eroverheen. Dan op nummer 3, daar is die weer, de spinazie. Een echte wintergroente en kan prima tegen de kou. Je kunt hem zaaien in een koude bak of in de kas, zoals hier. Of zelfs buiten als het niet te hard vriest. Kies voor een snel groeiende soort, zoals winterreus bijvoorbeeld. Spinazie groeit namelijk goed bij lage temperaturen en kan ook al vaak na 6 tot 8 weken geoogst worden. Je kunt de blaadjes jong oogsten voor salades of wat langer wachten voor een stevige oogst om mee te koken. Zorg er wel voor dat de grond goed vochtig blijft, maar niet te nat, zodat de zaadjes goed kunnen ontkiemen. Dan op nummer 4, een verrassende groente die je al in januari zou kunnen zaaien, de tuinboon. Deze stoere plant kan goed tegen de kou en ook wel binnen of buiten gezaaid worden. Wil je binnen beginnen, zaai dan de zaden in potten met potgrond en zet ze op een koele, lichte plek. Zodra de jonge plantjes ongeveer 10 tot 15 centimeter groot zijn, kun je ze in februari of maart uitplanten in de volle grond. Wil je direct buiten zaaien, kies dan een beschutte plek met goed doorlatende grond. Tuinbonen zijn heerlijk om jong te oogsten, maar ook zeker lekker als je ze wat langer laat rijpen. Gebruik de tuinboon bijvoorbeeld in combinatie met verse munt in gerechten. Dat is een geweldige smaakcombinatie. Je kunt voor de tuinboon er ook natuurlijk voor kiezen om het in het najaar te zaaien. Bij mij zijn de planten al zo groot en die zitten gewoon in de volle grond. Maar stel voor je bent nog niet begonnen, dan kan dat zeker nu ook. Nou, op nummer 5 hebben we kolen. Heel veel koolsoorten kun je in januari al zaaien. Denk bijvoorbeeld aan broccoli. Denk bijvoorbeeld aan expres vroege witte kool. Denk aan bloemkool en denk aan bijvoorbeeld de spitskool. Dit zijn gewassen die een lange groeiperiode hebben, waardoor vroeg zaaien ideaal is. Zaai ze in zaaibakjes binnen, zet deze op een lichte, koele plek
Zodra de plantjes dan groot genoeg zijn, kun je ze verspenen en verder laten groeien in potjes, zoals bijvoorbeeld deze hier. Nou, vervolgens kun je ze dan in het voorjaar uitplanten in de volle grond of in een koude kas. Kolen hebben wel een rijke voedzame grond nodig om goed te groeien, dus zorg ervoor dat de bodem voldoende compost of mest bevat. Met een beetje zorg kun je later in het seizoen dan vervolgens genieten van stevige, prachtige kolen. Wil je nou nog meer inspiratie om vroeg in het voorjaar te zaaien, dan heb ik zeker een handige tip voor je. Kijk even een van mijn recente video's waarin ik alles uitleg over het zaaien van pepers, paprika's en aubergines. Deze warmtemindende groenten hebben een lange groeiperiode nodig en januari is de perfecte maand om daarmee te beginnen, mits je een aantal dingen kan voorzien voor de plantjes. In die video deel ik stap voor stap hoe je ze succesvol kunt zaaien en verzorgen zodat je straks sterke plantjes hebt die in de zomer volop oogst gaan leveren. De link hiervan vind je ook nog even in de beschrijving hieronder. Dan nog even over de omstandigheden van het zaaien. Als je namelijk in januari begint met het zaaien van de zaden voor de moestuin, is het belangrijk om een goede basis te leggen voor een succesvolle start van je planten. Wat ik ga doen is, ik ga je uitleggen waar je even rekening mee moet houden. Nou, allereerst is dat licht. Licht is natuurlijk belangrijk voor fotosynthese van de jonge zaailingen, waardoor ze natuurlijk goed kunnen groeien. Over het algemeen heb je ongeveer tussen de 12 en de 16 uur licht nodig, idealiter, wil je ervoor zorgen dat ze heel goed groeien. Bij pepers, paprika's en aubergines is dat sowieso het geval. Dus dan is aanvullend licht wel belangrijk. Voor soorten zoals sla, spinazie en kolen kun je tussen de 6 en de 8 uur licht geven. En dan is een winterse dag misschien net aan voldoende. Belangrijk is dan wel dat je ze plaatst op een vensterbank op het zuiden of het zuidoosten, om ervoor te zorgen dat ze wel genoeg licht krijgen. Heb je nou alleen maar een raam op het noorden, kun je het proberen, maar dan heb je kans dat ze heel lang en slap worden en dat is voor jou dan een indicatie dat ze niet genoeg licht krijgen en dat je iets anders moet bedenken. Heb je nou een koude kas of een kas zoals de kas waar ik nu in zit, dan kun je die natuurlijk ook gebruiken. Daar krijgen ze over het algemeen, deze soorten, zoals bijvoorbeeld deze kolen hier, meer dan genoeg licht om rustig aan te groeien. Ze groeien langzamer, maar ze groeien. Het enige waar je rekening mee moet houden is dat voor de hele jonge plantjes ze niet goed tegen de vorst kunnen. Deze kunnen al wat vorst aan in principe, daar gaan ze niet dood van. Voor de hele jonge plantjes is het belangrijk om het wel vorstvrij te houden. Dus heb je ze in de kas of in een koude kas, weet je dat er vorst aan gaat komen op bijvoorbeeld sneeuw zoals wij de afgelopen week gehad hebben, zet ze dan binnen op een zo koel mogelijke plek. De pepers, paprika's en aubergines ontkiemen het liefst bij een temperatuur tussen de 20 en de 25 graden. Dus die hebben echt wat meer warmte nodig en dan is een warmtematje aan te raden. Voor sla, spinazie, tuinbonen, die kun je gewoon in de volle grond zetten, dan komen ze uiteindelijk vanzelf op. Of kolen, die hebben een gemiddelde temperatuur nodig tussen de 10 en de 15 graden om te ontkiemen. Dan groeien ze en ontkiemen ze wel langzamer, maar ze gaan zeker ontkiemen. Zodra ze dan ontkiemd zijn en een beetje aan het groeien zijn, dan is een temperatuur tussen de 5 en de 10 graden ook voldoende om ze langzaam te laten groeien. Nou, ik heb hier een voorbeeld, als ik het te pakken krijg. Hier zie je een aantal spinazieplantjes en een aantal slaapplantjes. Nou, de slaapplantjes doen het heel langzaam aan. De spinazieplantjes die beginnen al hun echte bladeren te krijgen en dan zie je dat ze dus echt wel kunnen overleven in een temperatuur die een stuk lager is dan wij denken dat ze nodig hebben. Waar mensen nog wel eens een vergissing in maken, en dat is vooral met soorten die eigenlijk beter gedijen in de kou, is dat ze deze soorten opkweken of laten ontkiemen in een normale woonkamer of in een slaapkamer waar het eigenlijk te warm is. Dan krijg je dat de zaailing echt heel lang wordt, zo'n heel lang wit steeltje krijgt en dan heel slap wordt. Dat is ook een kenmerk in sommige gevallen van licht, maar dus ook echt zeker van temperatuur. Zorg ervoor dat voor de
warmteliefhebbende soorten je dus rond de 20 graden zit, dan is die temperatuur goed. Voor soorten die van de kou houden, altijd kouder dan 18 graden. Zodat ze niet te zeer doorschieten, daar kunnen ze niet goed tegen. Je kunt ze beter, als het buiten 10 graden is of 7 graden is, kun je ze beter buiten hebben staan of in een koude kas hebben staan. Dan dat je ze bijvoorbeeld binnenzet in de woonkamer met 20 of 21 graden. Dus dat even als extra tip. Hier in de kas hou ik het vorstvrij. Dus denk aan een temperatuur van gemiddeld 5 graden voordat de verwarming aanslaat. En dat gaat goed. Ik doe verder niks anders. Ik heb ze 1 keer water gegeven, helemaal in het begin toen ik ze gezaaid heb. Vervolgens heb ik er niks meer aan gedaan en ze groeien gewoon rustig verder. Dan, over het vocht gesproken, is het belangrijk om vooral bij de jonge zaailingen niet te veel water te geven. Over het algemeen kun je deze bijvoorbeeld gebruiken om ze nat te sprayen. Alleen het risico hiervan is dat wij heel graag veel liefde en veel water aan de plantjes willen geven. En dat je dan jezelf betrapt op dat je dagelijks of om de dag aan het sprayen bent. En dat is absoluut niet de bedoeling. Vooral als ze jong zijn, vooral als het januari, februari sowieso is en het nog niet heel warm is, hebben ze eigenlijk maar over het algemeen 1 keer in de week water nodig, afhankelijk van de omstandigheden. De tip die ik je kan geven om te voorkomen dat je te veel water geeft, is gebruik een tray als deze. Wat je dan doet is, als je de zaailingen hier bijvoorbeeld in hebt gezaaid, doe je hier water in, je zet ze erin, je laat ze 10 minuten staan en laat ze vervolgens even uitlekken. Het medium neemt dan al het vocht op wat nodig is en laat de rest van het vocht liggen. Nou, dan haal je het water wat hier nog in zit, gooi je weg. En dan heb je eigenlijk voldoende water gegeven. En dat kun je dan om de zoveel dagen herhalen. Een andere belangrijke tip is om echt even te voelen. Ik voel meestal aan de zijkant even met mijn vinger ongeveer een halve centimeter in de grond. Dan voel ik hoe nat is deze grond. Als ik het idee heb dat er nog een beetje vocht zit, dan doe ik nog even niks. Pas als ik echt het idee heb van oké, het begint nou echt droog te worden, dan pas ga ik water bijgeven. Sowieso is het water geven van onderaf aan te raden voor zaden, omdat als je van bovenaf water geeft, er water op het zaadje kan blijven liggen, waardoor die dan kan gaan rotten. Afhankelijk natuurlijk ook van verschillende omstandigheden. Wat je kan doen, en vooral als ze nog niet ontkiemd zijn, is dat als je water hebt gegeven, je er wat huishoudfolie overheen legt of een doom overheen zet, zoals je dat ook natuurlijk kan kopen in de winkel. Dat houdt die luchtvochtigheid hoog, zorgt ervoor dat je geen water hoeft te geven. Als je dan ziet dat ze ontkiemen, dan kun je die huishoudfolie eraf halen en dan kun je ze lekker laten groeien. Wat wel overigens nog belangrijk is om rekening ermee te houden, is als je zo'n doom gebruikt, om wel regelmatig even te luchten natuurlijk, dat er genoeg zuurstof bij komt en dat het niet gaat rotten. Als je mijn kanaal hebt gekeken, dan heb je mij al vaker van een groeimedium horen spreken wat heet kokosvezel en perliet, hier ook. Dat is eigenlijk een inert medium, wat betekent dat er geen voedingsstoffen in zitten. Dat hebben zaailingen en zaden ook niet nodig, want die bevatten al voedingsstoffen. Daarbij is het een medium, ook bij stekken, wat heel goed vocht doorlaat. Wat vaak een probleem is bij een bepaald groeimedium, bij standaard potgrond bijvoorbeeld, is dat het te veel vocht vasthoudt, er te weinig zuurstof om de wortel heen komt of bij de wortel komt, waardoor uiteindelijk het kleine zaadje stikt en doodgaat. Er zijn een aantal mogelijkheden wat je kan doen als groeimedium. Het meest makkelijke is om zaai- en stekgrond te kopen. Dat is sowieso al gezeefd, waardoor je dus geen grote stukken, geen stukjes hout of andere dingen ertussen hebt zitten. Wat als dat op het zaadje komt, waardoor die dan niet naar boven kan groeien. Daar zit ook wat minder voedingsstoffen in. Daar zit over het algemeen ook wat perliet of vermiculiet in en is in sommige gevallen ook gemengd met zand. Ook om ervoor te zorgen dat als je water geeft, dat het water heel snel weg kan en niet blijft zitten. Dus dat is het allermakkelijkst. Dat hoeft natuurlijk niet. Je kunt voor kokosvezel kiezen. Belangrijk is dan wel dat je rekening houdt met het stukje voeding. En dat je zodra ze dan beginnen te groeien en het worteltje onderaan naar buiten komt, dat je ze dan meteen overzet in een
potje met potgrond, of dat je ze bijvoorbeeld wat voeding bijgeeft, zoals voeding via het water. Stel voor, je hebt geen kokosvezel en perliet en je hebt ook geen zaai- en stekgrond. Kun je dan gewone grond gebruiken? Kun je dan potgrond gebruiken? Ja, tuurlijk kan dat. Dat is ook geen enkel probleem. Wanneer je de mogelijkheid hebt, zou je de potgrond nog kunnen zeven, bijvoorbeeld, om de grote stukken eruit te halen. Je zou het kunnen vermengen met zand, zodat het ietsjes losser is. Of je zou er perliet of vermiculiet aan toe kunnen voegen om net dat medium een beetje geschikter te maken voor zaden. Nogmaals, dat hoeft niet, maar dat kan wel bevorderlijk zijn voor de zaailingen. Nou, dan denk ik dat we alles wel een beetje besproken hebben. We hebben de 5 soorten besproken die je nu kunt zaaien. We hebben besproken licht, warmte, vocht en groeimedium. Daarmee zou je hopelijk uit de voeten moeten kunnen. Mocht je toch nog iets missen, dan kun je dat natuurlijk even laten weten in de comments. Heb je een vraag, heb je een opmerking, een suggestie, dan hoor ik dat natuurlijk heel graag van je. En dan kan ik daar eventueel in de comments of in een latere video altijd nog even op terugkomen. Ik hoop dat je wat aan deze video gehad hebt. Mocht dat het geval zijn, zou ik het leuk vinden als je de video wilt liken en overweegt te abonneren. En voor de soorten die ik besproken heb, zoals bijvoorbeeld de tuinboon of de sla, zal ik nog even de links in de comments zetten, mocht je daar interesse in hebben. En dan zou ik zeggen, ja, hopelijk tot de volgende keer weer en heel veel succes met zaaien. Tot dan, doeg!